Ashley werd door jeugdzorg op straat gezet en een praatgroep voor het vergeten kind. Ja, het zal je maar gebeuren als jong volwassene in de jeugdzorg. Je bent net 18 jaar geworden en op een dag, als je bij de instelling waar je woont aankomt, staan al je spullen op de stoep. Het overkwam Ashley. Ze belde nog aan, maar niemand deed open. Ze was op straat gezet omdat ze te oud was geworden voor jeugdzorg. Zo begon voor Ashley het bestaan als dakloze dat 9 maanden duurde. Ik ben vanuit een instelling dakloos geraakt toen ik werd 18. En nadat ik 18 ben geworden werd er gezegd, je bent volwassen volgens de wet en hier houdt het op. Het is 9 maanden pure ellende geweest en dusdanig moeten overleven. En daar gaat uiteindelijk echt een leven van afhangen. Ik heb uiteindelijk een uitspraak moeten doen dat ik het leven niet meer zag zitten. En toen is ze heel snel is er een balletje gaan rollen, is de zorg gekomen. En nadat die zorg er was, ben ik eruit gekomen. En dat heeft best wel lang geduurd. Dat is een traject van bijna 8 jaar geweest. En als je die basisdingen moet je gewoon hebben. En dat heb ik pas kunnen leren toen ik 21, 22 was. Voor een basis zoals een netwerk, een zorg, iemand die je zorg regelt. Dat je een huis boven je hoofd hebt. Dus dat zijn echt een aantal van de basisdingen die je echt nodig hebt. Anders kom je er niet. Want je hebt natuurlijk al het verleden wat je met jeugdzorg mogelijk hebt. Dus er zit al gewoon heel veel. En dan moet je ook nog ontdekken wie je zelf bent. En dan moet je ook nog volwassen worden. Ja, en dat moet allemaal in een tijdsbestek van 3, 4 jaar of zo. En dan zonder echte hulp eigenlijk? Ja, zonder echte hulp. Je staat er alleen voor. Zometeen in het RN7 Regio Nieuws. Pro Persona en Iris Zorg organiseren een speciale praatgroep voor kinderen vanwege de Week van het Vergeten Kind. Zometeen meer. Vooralsnog lijken jongeren in Nijmegen en omgeving niet te dupe te worden van de financiële problemen bij Plurijn. Doordat gemeenten in de regio hogere tarieven gaan betalen aan de zorginstelling, komt de hulp aan tientallen cliënten met complexe problemen niet in gevaar. Dat geldt ook voor de jeugd uit Nijmegen, Beuningen, Wiegen, Druten, Bergendal, Heumen en Mook en Middelaar. In totaal 54 jongeren uit deze regio krijgen specialistische hulp van Plurijn. Die zorg staat ondanks de financiële problemen bij de instelling niet op de tocht. Zo heeft wethouder Grete Visser van Nijmegen woensdag laten weten. Deze week is het de Week van het Vergeten Kind, waarin er speciaal aandacht wordt gevraagd voor het thema rondom kwetsbare kinderen in Nederland. Iets wat organisaties Pro Persona en Iriszorg erg belangrijk vinden. Zij organiseren een praatgroep voor kinderen van ouders met psychiatrische problemen. In Nederland groeit 1 op de 6 kinderen onder de 18 op met een ouder met psychische problemen en of een verslaving. Preventieteams van hulporganisaties Iriszorg en Pro Persona organiseren een praatgroep voor deze zogenoemde kop- of kofkinderen. De organisatie vindt dit belangrijk voor de ontwikkeling van het kind. We weten dat kinderen van ouders met psychische problematiek en verslavingsproblematiek zelf dan ook weer problemen krijgen om dat te ontwikkelen. En best wel een grote groep, hè? 2 tot 3 keer zoveel meer kans om dat te ontwikkelen. Maar we weten gelukkig ook dat er wel wat beschermende factoren zijn. Hè? Dus we weten als je er veel over praat dat dat helpend is. Maar we weten ook dat het goed is om goed te leren om je eigen emoties te herkennen en daarmee om te gaan. Het aantal kop- of kofkinderen is vermoedelijk een ondergrens. De groep is groter, maar de kinderen vallen niet altijd op. Kinderen hebben vaak zelf helemaal niet door dat het misschien bij hun thuis anders gaat dan bij andere kinderen. En ze hebben vaak snel de neiging om zich aan te passen, te zorgen voor hun ouder, zich zorgen te maken. En daarom zijn het vaak kinderen die niet zo opvallen. Aan de hand van gesprekken, oefeningen en filmpjes delen kinderen hun verhalen met elkaar. Voor kinderen is denk ik het allerfijnste om te merken, oh, ik ben niet de enige. Ze hebben heel vaak het idee, ik ben de enige. Stellen we ook heel vaak in het begin de vraag van, hoeveel kinderen denk je dat er in jouw klas problemen hebben? En dan zeggen ze allemaal, nou, geen één. En dan vragen we de volgende vraag, hoeveel kinderen in jouw klas weten dat dat jouw ouder problemen heeft? En dan zeggen ze, ja, niemand. Omdat ze dat zo moeilijk vinden om dat te vertellen. Vooral te bereiken dat kinderen ook ervaren dat het niet hun schuld is. Vaak hebben kinderen het idee dat ze er zelf iets aan kunnen doen als het met papa of mama niet goed gaat. Maar ze ook uit te leggen dat papa of mama er ook niks aan kan doen. Om meer zicht op deze kinderen te kunnen krijgen en ze beter te begeleiden, heeft de gemeente Nijmegen extra subsidies vrijgegeven.
Ja, wij vinden het natuurlijk een hele belangrijke groep. Maar bijvoorbeeld de gemeente Nijmegen vindt dit ook een hele belangrijke groep. En daarom geven die ook extra subsidie om deze groepen extra te geven. En ook andere professionals te trainen over hoe kun je nou signaleren wanneer er problemen zijn. Opnieuw een grijze dag vandaag met van tijd tot tijd ook wat lichte regen of motregen. Meer was het vandaag helaas niet. Vanavond belooft het wel vrijwel droog te blijven, maar het is wel bewolkt. Ja, ook morgen houden we dit weerbeeld nog even vast. Het zal grotendeels droog blijven. Hoewel een klein buitje ja, niet helemaal is uitgesloten. Het is wel zacht voor de tijd van het jaar. Een graad of 10. De dagen erna lijkt er eindelijk wat verbeteringen in te komen. Zaterdag moeten we nog wel even doorbuiten. Maar vanaf zondag breekt langzamerhand een droge periode aan. En krijgen we ook wat vaker de zon te zien. Wel doet de temperatuur dan een klein stapje terug. En kunnen we in de nachten weer met een graadje vorst te maken krijgen. En tot zover het RN7 Regio Nieuws van vandaag. Voor het terugkijken van onze uitzendingen kun je altijd terecht op ons YouTube kanaal. En volg ons ook even op Facebook, Twitter en Instagram. Nu op RN7 kun je kijken naar De Streek In. En wij zijn er natuurlijk morgen weer. Graag tot dan!